63 kinderen gaan deze week op Jera-kamp in IJsselstein. Vanwege de coronacrisis is het kamp dicht bij huis. Normaal zouden we eigenlijk al naar een blokhut gaan, buiten dorps. Een Asten hadden we al vast liggen, maar we hebben toch af moeten zeggen, met corona was dat gewoon niet makkelijk, niet te doen eigenlijk. Zouden we gaan vergaderen van ja, wat doen we? Kunnen we doorgaan, ja of nee? Ja, het was ook heel vaak afwachten van wat voor plannen komen er van de regering, wat mogen we eigenlijk überhaupt? Op een gegeven moment toch groen licht gegeven van ja, we gaan gewoon op kamp. Dan wel in IJsselstein, maar ja, de omgeving hier is eigenlijk perfect voor de coronamaatregelen. We hebben hier 7 huisjes ter beschikking staan. Ieder huisje heeft 2 wc's. In het gebouw heb je nog 2 toiletten. Dus je hebt hier gewoon ruim bijna 20 wc's voor 80 mensen. Dus dat is heel goed in elkaar. We hebben besloten om 3 dagen hier een dagactiviteit te organiseren. Van 9 tot 9. En dan donderdag en vrijdag wel te laten slapen. Om ook een stuk verantwoordelijkheid bij de ouders neer te leggen. Omdat ze tot ochtends elke keer een kind kunnen aankijken van is hij verkouden, heeft hij klachten, ja of nee. En dan echt verzorgd om thuis te houden. En dat is beter dan dat wij dat iedere ochtend hier moeten gaan doen als een soort politieagentje. We creëren een beetje een eigen bubbel. Ja. Kinderen onderling zijn eigenlijk allemaal onder de 12, dus die zijn eigenlijk best wel vrij. Die hebben eigenlijk bijna geen regels. Het grootste probleem zijn wij eigenlijk als leiding zijn. Wij zijn eigenlijk de probleemfactor hier. Dus ook qua leiding hebben we alles goed opgelost. Ook wij verspreiden ons weer. Aparte wc's, aparte slaapplekken. Je slaapt eigenlijk maar met 1 man op de kamer. Dus ja, dat is eigenlijk al heel uniek voor een kampgebouw. Maar hier kan het gelukkig wel. En ze proberen er steeds een mooie week van te maken. Ja. Vera en Ellen kijken al tijden uit naar het Jera-kamp. Echt gewoon geweldig. Ik heb echt heel veel zin in als ik er naartoe kijk. Ja, het is echt gewoon geweldig hoe ze het organiseren. Het is gewoon te leuk. Ja, die activiteiten, slapen, weinig slaap. Ja, gewoon de gezelligheid, gewoon de sfeer die er hangt. Er hoeft niks, er mag alles. Ja, het is gewoon heel gezellig. Dat het kamp dit jaar in IJsselstein is, deert de kinderen niet. Nou, ik vind het hier ook gewoon normaal gezellig. Anders zitten we wel wat verder, heb je een langere fietstocht. Maar we hebben zijn we ook een beetje een omweg gedaan. Dat het net leek dat we best wel ver zaten. Maar het is hier ook gewoon heel mooi. Normaal is het eigenlijk 7 dagen. En fietsen naar het kampgebouw toe, blijven we na 7 dagen fietsen terug. En net zoals ik gezegd heb, eigenlijk de eerste dagen fietsen ze hierheen om 9 uur. Dan brengen ze om 9 uur met de fiets weer terug naar IJsselstein en dan gaan ze naar huis toe. Dat doen ze 3 dagen en donderdag blijven ze hier slapen en vrijdag ook. En voor de rest, de activiteiten die we organiseren is net iets anders. En normaal hebben we ook een spooktocht bijvoorbeeld. En daar komen gewoon bijna 100 vrijwilligers op af. Dus er zijn superveel mensen bij elkaar. En dat kan helaas niet. De spooktocht is er dit jaar niet bij. Maar voor de rest veel activiteiten die we zelf organiseren als leiding zijnde. Ja, ik vind het al leuk dat ze 2 keer overnacht hebben geprobeerd. En dat is ook gelukt. En ja, ik snap het ook wel van de ene kant. We moeten ook al blij zijn dat we hier kunnen slapen en kunnen zijn. Het is pas de eerste dag, ze zijn een beetje lawaaierig nog. Na een dag of 4 zijn ze wat moer, dan kan je misschien een keer terugkomen. Dan luisteren misschien iets beter. Maar voor de rest, ja, de kinderen hebben er zin in en wij ook. Dus we mogen lang mochten ze niks doen en dan mogen we weer.